De vraag is eigenlijk heel simpel. Was dit op een prins weer voor een job? Ja, dat is een woord over. Ja, dat is een volgende. Ja, ik kies geen even zeggen natuurlijk. Natuurlijk. Ik stond op een tafel en kieken mij heen. Daar loopt zo'n cowboy met een grote potbeer. Hij schatert het uit, hij moelt wie nog niet. Zijn buiken die hangt wat verleefd aan zijn ziel. Vanaf mijn mooi plekske giek ik in het rond. Toen zie ik luistoeien met de jas op de grond.